Wat is het van de Allianz, ben Rick en welkom bij een nieuwe aflevering van Assassin's Creed Odyssey. De vorige aflevering moesten we naar Pylos toe voor de volgende missie. Waarschijnlijk gaan we binnenkort Deimos vinden. What do you want with him? We fought together. A friend? Yes. Ja. And a friend of Sparta. Now take me to him. Stop! I have orders. Stand guard and wait for reinforcements. They were due 2 nights ago. Okay. You can stop waiting. I've arrived. You? The Athenians are dogs at our throats. You won't talk so tough once you see them. Ja, ik heb al genoeg Atheners verslagen, dus Ha! Well met, warrior. You better fight as good as you talk. Come, we go to Brasida. Hij is makkelijk te overtuigen. Wat heel nice is, dan kunnen we gewoon weer verder met de game. Damn. Ik heb zin om Assassin's Creed Odyssey te spelen. Oh shit. We springen gelijk in veldslag, hè. Oké, waar is de boss? Oké, dus het is even geleden sinds ik deze game heb gespeeld. Dat zeg ik wel vaak, ben ik achtergekomen. Maar dat maakt voor de rest niet zo heel veel uit. Waar is de baas? Daar is de kapitein. Dat komt. Ik heb gewoon weinig tijd. Dus ik moet een beetje uitkijken met. Ik moet tijd beter indelen. Dus ja, dan krijg je wel eens momenten dat je iets speelt. En dat je iets anders speelt. Ik betrap me er zelf eigenlijk op dat ik vaak. Er zijn een aantal games. En dat is. Ik weet niet of jullie daar jezelf in herkennen. Die ik zeg maar graag speel. Maar alleen op een bepaald moment. Of van die games die ik speel. En dat ik dan eigenlijk geen zin heb op het moment dat ik hem opstart. Maar als ik er dan mee bezig ben, dat ik dan juist echt heel erg aan het genieten ben. De tweede categorie is voornamelijk gereserveerd voor een game als Assassin's Creed Odyssey. Waarbij ze zeggen de hele game race, maar dat is niet helemaal waar. Ik heb altijd, tenminste sowieso bij Odyssey, heb ik zoiets van. Dan heb je zoiets van, ik heb zin om deze te playen. Of ik moet deze even playen, want ik heb geen video's meer. En dan, maar ik. Laat me het even opnieuw proberen. Ik heb zoiets van, ik ga de game playen. Want ik moet een video maken. En dan vervolgens heb je eigenlijk geen zin. Maar dan zet je de game op en dan ben je een paar afleveringen in. En dan denk je bij jezelf, ja! Wat heb ik hier zin in? Wat was het leuk? Goede keuze voor mij. Ik moet even een timer aanzetten. Daarom was ik dit rondje aan het rennen. Hopelijk vinden jullie dat niet heel erg. Want anders is mijn video straks 30.000 minuten en dat wil ik ook niet. En ik heb zelf echt het inschattingsvermogen van een vis met zwemvlees, dus ik neem aan dat die trouwens geen goede inschattingsvermogen hebben. Dat was mijn aanname. Maar ik kan daar natuurlijk geen uitspraak over doen. Dus de timer staat nu aan. Wat gebeurt er? Een bos. Er komt een guy tussendoor, denk ik. Of is het de cutscene? Volgens mij is het de cutscene. Hey, Brasidas. Oh nee. Het is Alexios. Holy. Hij is dood. This fight is between you and me. And it is. Hij is niet dood. You cannot win. Oh nee, moeten we hem actually gaan fighten? Kunnen we hem ook niet ompraten? If Brasidas dies, his blood is on your hands. Is yours and everyone. Oké. Okay. Oké. Oh. Oké, dus het ziet eruit dat we hem actually moeten. We moeten hem klappen. Het is niet dat we kunnen zeggen. We kunnen niet zeggen dat we hem. Gewoon blijven doortje. Hij is niet te hitten. Hij is niet te hitten, dat is oké. Well, in that case. Dan moeten we maar een beetje rondje blijven rennen, I guess. Voor nu. We kunnen hem gewoon niet hitten. Wat de hel is dit? Oké, okay,
Waarom kan ik hem niet hitten? Oh. Ik was juist. Ik kan hem alleen hitten met een pijl, dus. Oh, oké. Dat is wel belangrijk om te weten. Dat is ook mijn vraag. Waarom de fuck kan ik hem niet hitten? Holy, wat de hel gebeurt hier? Auw. Oké. Okay. Hup. Hij is een soort van protection veil om zich heen. Dat is wel handig om te weten, want hij rolt op een steen. Even iets staat op een steen. Holy. En wij zijn die gewoon shot. Hij wijst die gewoon shot. Nevermind. Ik heb genoeg heal. Stilstaan. Holy. Ik kan hem echt weer niet hitten, zeker? Nee, ik had gelijk. Dat betekent dat ik dit moet doen, neem ik aan. Oeh, lijntjes. Oké, ik ben even heel confused wat deze boss wat nou precies inhoudt. Oké, ik heb een git. Hup, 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 hup. Holy. Ik wist niet dat die attack bestond. Maar sure, we take those. Oh shit, ik wist niet dat dat kon. Weet je, deze boss fight is best wel easy. Als hij niet dat schijt protection ding van zichzelf had. Oeh, rollen. Oh, nog een keer rollen. Oh, terug. Up. Up. Bijna klaar. Hij is dood. Cool. Tenminste dood, weet ik niet. Maar ik heb in ieder geval een verslag. Nee. Dat moet je juist niet doen. I found Mate. Finally reunited. Only to lose each other again. Oké, hij is verstopt door de boom. De boom heeft hem geklapt. Pijnlijk. We willen hem saven. Ben ik ook dood? Ben ik actually gewoon gekild van Bo? Het zou wel weak zijn, man. Als je gewoon de keuze hebt en je mag niet die persoon saven. Het klinkt wel als iets als Assassin's Creed Odyssey om te doen, though. Oh, ik had zin om deze game op te nemen. Voor een... Dit verslaat het hele punt van wat ik net heb gezegd, maar Assassin's Creed of Odyssey is normaal gesproken een game die ik niet per se wil opnemen. Maar als ik hem dan play, heb ik zin. Nu had ik zin om hem op te nemen en heb ik zin om hem op te nemen. Mag ik actually hem, of er niet voor kiezen om hem te saven? Oh, jawel. Dit is een hele vage angle. Wat is dit? Wauw. Hij heeft mij opgesloten. After all I've done for you. I don't know what you were thinking back there. What? Trying to save you? That's not what that was. I told you to stay out of my way. Yet here you are. So what? I'm a prisoner until I'm killed? That's the plan. Or I could come in there and end you anytime I please. But before that, tell me what you know. I thought your cultists told you everything. Sounds like you're on their side, but they're not on yours. You think I'm just a puppet? Then prove it to me. Tell me why I'm on the wrong side. Convince me. I dare you. What do you want to know? Everything you claim to be true. But after this, I kill you. Why was I abandoned that night on the mountain? Okay. It was the Pythia's prophecy. The Spartan effort said there was no other choice. A prophecy? Yeah. You and I both know who feeds the Pythia her words. I do. A baby with a fate so terrible it was thrown off a cliff. What kind of prophecy would lead to that? Even kijken.
De profetie zei dat je... The Pythia said you were going to bring Sparta to greatness or to its downfall. Waiting for the outcome was too big a risk. A risk? I heard you're unpredictable. I call it being decisive. You weren't decisive that night. You, my family, let That's you go. Bar. Let you go? You have no idea what happened on that mountain. Then tell me. Ik probeer hem te zeven. No one told you that I tried to save you. I ran to catch you. I killed an elder. That ended my life too. Always trying to play the hero. It wasn't enough then. And it Bro, ik probeerde het te zeven, man. I did everything I could. And I'm doing the same today. It's too late. There's nothing you could say to make me feel like family. Listen. After you and the Elder fell, they threw me off Mount Taietos too. Father let me go. It was his duty. You were abandoned too? Yep. Yes. But we both survived. Against their wishes. Yep. We did. We're alive. Maybe it serves them right. Themos, we've been searching for you. And you Cleo? Are here. In the gutter. Cleon? I heard shouting. It's nothing. Leave. Now! This was not your action to take, boy. Is Cleon ook een deel van de kost? Ja, hij is ook een sectorlid. And you are not my master. Of course, champion. Any discretion I won't repeat. Cleon, interesting. Keep in mind, you put yourself in the cell. I don't recall doing that. You have to understand. This is all for Athens, Cassandra. Pericles would have impoverished the entire city. The people were living in squalor. So you okay. had him murdered. You can't find the perfect yolk without breaking some of the quail's eggs. He wasn't right for us. Okay. Killing your adversaries proves what kind of leader you are. Oh, I'm just getting started. If only you'd be around to watch. Heel interesting. You're here to kill me, aren't you? Let's see what happens. Fortunately for me, there are other fires I need to extinguish. I have heard word of revolt. Already? That was fast. I have a plan. They can't revolt if they're dead. Okay. I don't know how you can take on a band of rebels if you refuse to fight this one. The act itself is out of my hands. The vote has been cast. What did I tell you? The people have given me their blessing. I use their power. That's not democracy. The people have chosen their destiny, Cassandra. They've chosen me. Fuck you, Cleon. Okay. I'm not alone in this. The people of Athens have spoken without me lifting a finger. That is how you treat rebellion. They don't know what they're agreeing to. You helped me in Athens, even willingly. If only you were more like your brother. A pity. The cult wins, Cassandra. Now, I have to see about the boat heading to Mytilene. Its people. Ik denk dat ik weet wie mijn target wordt de komende... Ze pakken ook gewoon geen zwaarden om mij te killen. Jezus, wat voor guards zijn dit? Maar ik zit in ieder geval in de gevangenis. Doen, doen. Doen, doen, doen. Doen. Dit is simpel. Maar effectief. Die guy is dood. En die guy is dood. Doei. In je nuts. De ballen. Nu is de volgende vraag, hoe kom ik hier weg? Maar hebben ze een sleutel bij zich? Tuurlijk hebben ze een sleutel bij zich.
Barnabas? By the power of the gods, halt! Hey! Socrates is er ook! Good timing. Interesting. Death may be the greatest of human blessings after all. To be fair, Socrates is the best character in this game. You are alive, Cassandra. If those gods are not the last, I say we need to leave and do so quickly. Okay. We need to talk about Cleon. Socrates is on to that Malacca. We know what he is doing. Be brief. Her equipment, Varnavas. Cool. We back in gear. Come, Varnavas. Cassandra, meet us at Pericles' residence. There we'll discuss all we know. Is goed, let's go. The steps to the Parthenon Cleon and built on corpses. Ik wou zeggen, Cleon is duidelijk de leider van de Delische bond. Oftewel, zeg maar, dit is de Peloponnese, dit is Sparta en dit is de Delische, dat is de Atheense. Deze... Oh nee, ik ben bang. Oh nee, is dit die ene guy? Is dit die ene guy? Het is die ene guy, sowieso. Archimedes of zo? Het is die ene guy. Als het die ene guy is, ga ik echt huilen. Want hij was ook een delight. Hij was een goed character. Ik vrees alleen, bereid je maar alvast voor dat het die guy is die guy die zeg maar met iedereen neukt, zeg maar. If you get what I mean. Volgens mij is het einde van de aflevering. Ik denk dat wij de volgende missie in de bak is. Dat is of de video of de missie waar we nu mee bezig zijn, waarvoor we net mensen hebben geklapt. Daarvoor moeten we naar het huis van Pericles. Alleen waar dat is de volgende vraag. Zoals goed wel in de beurt moet zijn, denk ik. Kijk, hier. Huidig doel. Ja, whatever. We zullen daar wel naartoe moeten lopen in de volgende aflevering. Mensen, ik bedank je voor het kijken. Like, abonneer, reageer en deel met je vrienden. Hoop je volgende keer weer terug te zien bij een nieuwe aflevering van Assassin's Creed Odyssey. See you.